het zwijgen kan beginnen. Want als de contrabas een roeiboot is, twee violen de peddels en een altviool het roer, dan is de cello de heraut van de weemoed, die een deuntje over de waterspiegel fiedelt om de wanordelijke emoties in ons falen innerlijk te laten bloeden van de pret. Zeg, mijn oma droeg een haarnetje. En als je niet uitkijkt, komt er een kwaliteitskrant op de koffie om te praten over grote gevoelens bij wat vroeger kunst heette en nu het domein is van stagiaires die dol zijn op klassiek en zeggen, oh cello, dat is zo romantisch, waarop ik zeg, jullie veerman is nog ver. Maar ik ontwaar zijn prauw reeds daar links van dat online aangekochte koraalrif, terwijl achter de deur van een steriele controlekamer zachtjes de verlossende boemboem van de hiphop klinkt. Sst! Horen jullie dit tenor mijn naam zingen? Dus mag ik alles onstuimige dendrieten hier vertier bieden en erna mijn snavelmatigen aangaande de overkant, waar mijn opa, die uitsluitend auto's met 6 liter motor reed, mij sigaren rokend opwacht.